Nee, dit jaar zijn we ook wel betrokken bij 4 mei. En dat is eigenlijk redelijk uniek in Nederland. Want de meeste festivals, dat is 5 mei en 4 mei, echt helemaal los van elkaar. Maar hier in Leeuwarden kunnen we heel goed met elkaar samenwerken. Ja. Nou, we doen er bij de omroep natuurlijk wijdverbreid verslag van, zeker ook met de herdenking. Wij vieren mijn Noorderwindersfeestje weer, maar er is volle meer. Is het echt, omdat het toch een jubileum is, echt een XL-uitviering? Ja, dat kun je wel zeggen. Ja, het is echt. Van tevoren had ik ook niet. Dat, ja, mensen zeiden wel, ja, 70 jaar wordt super groot zo. Maar als ik nu kijk wat we allemaal hebben dit jaar, ja, het is echt enorm geworden. Even die vogelvlucht, even neem eens een pidding. Nou, we hebben natuurlijk gewoon de podia. En dat zijn er 7 dit jaar. Zo. Ja, een nieuwe is Academie voor Popcultuur. Dat is de Academy Stage in de Prinsentuinkoepel. En daarnaast hebben we D-Drive en Talent Stage helemaal los van elkaar gekoppeld. Nou, jij staat daar, Mainstage. Wat hebben we nog meer? Dancepodium hebben we nog. Dus genoeg te zien. En we hebben dus het podium op het Wilhelminaplein. Dat is helemaal nieuw. En daar komt ook echt het défilé met de Canadese veteranen. En dat is wel ook echt een van de hoogtepunten. Ja, want dat wordt nogal wat, hè? Maar dat gaat de hele provincie terug. Ja. Morgen ga ik mee naar Schiphol. Gaan we de Canadese veteranen ophalen. Nou, die mensen die zijn nu allemaal in de 95, 96 jaar oud. Dus, Handle with care. ja. Was ook de nodige voorbereidingen die we ervoor moesten treffen. En die komen met hun families en de kinderen, kleinkinderen. En die rijden dus ook mee op de routes. We hebben dus 4 routes. En dat is met allemaal oude lege voertuigen. En die rijden dus door de provincie. En dan komen aan het eind van de dag allemaal samen in Leeuwarden. Al die voertuigen met die Canadezen. Wordt geweldig, volgens mij. Als het op dit moment door Friesland is, dan zie ik overal al tekens, hè? Borden van hier komt die stoetdel. Dus echt heel Friesland staat het is op een hasses wat dat betreft. Is ik mij reden trouwens of net? Nee, ja, ik moet natuurlijk in Leeuwarden weer verblijven om de boel onder controle te houden. Nee, er rijden natuurlijk heel veel coördinatoren mee, maar ik blijf zelf in Leeuwarden. Wat is het thema dit hier eigenlijk? Nou, we hebben een meerjarenthema, vrijheid geef je door dus. Dus dat is ook dit jaar nog het geval. En ik denk dat nog steeds ook juist nu heel erg van toepassing is. Want de generatie die de oorlog nog heeft meegemaakt wordt steeds kleiner. En dat merken we zelf. We hebben steeds minder mensen waarvan hun opa of oma nog leeft. En dat verhaal is natuurlijk wel heel belangrijk dat het verteld blijft worden. Dus daarom hebben we er ook voor gekozen om nog dit jubileumjaar die Canadese veteranen over te laten komen. Want ja, over 5 jaar zijn ze er waarschijnlijk niet meer. En zij weten echt nog hoe het is om niet in vrijheid te leven. En gelukkig zijn in Nederland nu een heleboel mensen die dat niet meer weten. Zoals jij en ik. Maar het is natuurlijk in heel veel landen helemaal niet vanzelfsprekend. Even naar de muziek. Het is een muziekprogramma. De Helicopter Act. Jet Rebel. Ja, leuk hè? Juist. Bij Sabbenheid. Hoe laat speelt die? Die speelt om... kijk ik heel veel Jens aan, want die heeft het hoofdrol. Jens is er zeker. Dan dag Jens. Jens was net in beeld. Maar Gert, kom mee maar. Dit is Jens. Ja, Jens. goedemiddag. Hoe laat speelt Jet Rebel? Oh, je denkt nog steeds. Zeker. 20 over 4 20 over 4. tot 5 moment. Wat vind ik dat een geweldige planning. Dankjewel. Want het is Noorderwienpodium is tot 4 uur roeren. En dan kan de hele meute lekker naar Jet Rebel. Ja, Toe. daarom. Ja. Ja. Oh, geweldig. Speciaal voor jou gedaan. Ja, mooi hè. Nou, neem nog even de pin aan. Wat leuke bands die er nog meer. Laten we maar beginnen met de afsluiter. Dat is Katzenjammer. Ja, fantastisch. Voor de Spaanse band Bongo Petraco staan. We beginnen met Cosmic Carnival. Een hele leuke folk rockband staan. Wat hebben we nog meer allemaal staan, vrouwtje? Ja, te vol om op te nemen, hartstikke. Lucas Hamming, Ali B, Vangrail natuurlijk. Het zit al wel op een site natuurlijk. Hoe laat begint het eigenlijk echt, teasen? Het festival zou ik zeggen vanaf 1 uur. Dan hebben we ook bijvoorbeeld het kinderfestival en inhoudelijke projecten en muziekprogrammering. Maar we hebben bijvoorbeeld ook nog in de ochtend het vrijheidsontbijt. Dus dan komen er 400 oudere mensen die gaan in de harmonie samen ontbijten. En die worden bediend door vooraanstaande Friese. Dus ik weet niet of jij je al hebt opgegeven. Maar, Ik ben net zo vooraanstaand, maar ik kom wel even delje. hartstikke leuk. Hartstikke mooi. Het wordt een groot feest en je verwacht een heel soort mensen, denk ik. Ja, best wel spannend. Heb je een schatting? Normaal gesproken hebben we tussen de 80.000 en 100.000. En afhankelijk van het weer zou dit nog wel eens het dubbele kunnen worden. Maar als dat past in Leeuwarden. De show en dan doen ze maar iets rustiger doen. Waarsvoorspelling binnen oké, hè? Ja, ziet er goed uit. Ja. Mooi droog. 18 graden heb je het over. Wat wil je nog meer? Net stenen maar erin zitten wij dan. Daarom. Hartstikke mooi. Leuk om te winnen. Succes. Ben er nog bijzonderheden? Even kijken, ik wil toch even nog een huishoudelijke mededeling doen. Ik dacht al. We hebben de app van 5 mei en we hebben ook de app van de gemeente die is omgezet. Ik zou toch mensen echt aanraden om die ook te downloaden, want op het moment dat het echt ergens heel druk gaat worden, kunnen we ook berichten sturen en hou ook social media in de gaten en wees lief voor elkaar, want er komen gewoon een heleboel mensen op af, omdat het natuurlijk een vrije dag is. Dus we willen het allemaal goed en veilig laten verlopen.
En dat jerk bij deze dag. Dankjewel, succes.